Had je er nou vorige week maandag zin in om weer te gaan beginnen? Ja, wat denk ik zelf, uiteraard. We hebben een 3 weken vakantie gehad, daarvoor natuurlijk wel lang doorgetraind. Maar ja, het is toch een soort nieuw begin. Dat voelde wel zo, ja. Maar heb je dan zin omdat je gewoon te lang niet gevoetbald hebt vanwege corona? Want ik kan me niet voorstellen dat je zin hebt naar aanleiding van hoe je het seizoen hebt afgesloten. Nee, vooral zin in het afsluiten van het vorige seizoen, wat we die 3 weken ervoor hebben gedaan. En ja, wat ik zeg, dat het voelt als een nieuw begin, dat je dat hoofdstuk vorig jaar hebt afgesloten en nu met de nieuwe groep opnieuw gaat beginnen. Wanneer heb je dat voor je gevoel gedaan, dat hoofdstuk van vorig jaar afgesloten? Nou ja, ik moet zeggen, tijdens dat we nog doortrainen heb je dat en dat alles bekend was hoe het is, hoe het gelopen is, dat je dat wel langzamerhand gaat afsluiten. Maar het echte afsluiten was wel dat je die 3 weken vakantie even hebben en dat je echt volledig klaar was met het seizoen. En het besef dat je nog in de Eredivisie speelt, wanneer kwam dat weer? Ja, dat was wel vrij snel na de beslissing bekend was gemaakt. Ik kan me ook voorstellen dat zoiets bijvoorbeeld komt als je het speelschema ziet en je ziet weer dat je naar Feyenoord gaat, naar PSV gaat, in plaats van naar Topos en naar Eindhoven. Nee, dat heb ik eigenlijk niet eens meer over nagedacht, moet ik eerlijk zeggen. Dat is natuurlijk omdat daar zoveel een stuk eerder al bekend was dat we gewoon erin bleven. En dan heb ik daar niet meer echt aan gedacht. Lex zei van de week bij jullie op ADO TV dat het een nieuwe start is, een frisse start is. Voel je dat ook zo? Nou ja, wat ik zeg, vooral omdat je dat volgende seizoen wil afsluiten en niet meer te veel over wil hebben. En ook uiteraard omdat er heel veel nieuwe mensen zijn. Als je kijkt naar de staf alleen al, dat is sowieso anders. Dus dan voelt dat ook weer sneller als een nieuw begin dan dat je met dezelfde mensen werkt. Heeft het een litteken achtergelaten bij jou, dat seizoen? Ja, sowieso. Ik denk bij heel veel, bij alle mensen eigenlijk. Ook mensen waar het goed ging of clubs waar het goed ging. Het is natuurlijk een uniek seizoen geweest voor iedereen en voor ons was het extreem slecht. En voor anderen was het misschien extreem goed en met een rare wending. Definieer extreem slecht is qua energievermogen. Merk je dat? Ben je op een gegeven moment futloos? Heb je geen zin meer? Wil je niet meer? Nou, het plezier dat ebt wel weg. Ja, dat, als het slecht gaat, dan heb je gewoon minder plezier. Ga bij minder plezier naar trainingen. Dat is een cirkel. Maar het gaat wel in je kopje zitten. Dat zeker. Hoe doorbreek je zoiets dan? Ja, dat is het moeilijk, hè. Dat hebben we eigenlijk geprobeerd. Alleen dat was niet echt tot nu toe niet echt gelukt. En daar hadden we die laatste wedstrijden voor ogen om dat te doorbreken. Maar dan kom je uiteindelijk wel van heel ver als je dat in die laatste wedstrijden wil doorbreken. Ja, zeker. Dat klopt ook. En dat zijn we ook. Dat was ook zo. Alleen natuurlijk probeer je positieve energie. Alleen dat is niet altijd makkelijk. En dat probeer je natuurlijk wel. En de trainers proberen dat. Maar ja, het was gewoon heel. Ja, het was niet goed. Dus ik zeg, dan probeer je nieuwe energie te vinden en dingen te zoeken, aanknopingspunten. Je kent het allemaal wel. Alleen als het maar uitblijft en die punten blijven maar uit, dan is dat gewoon wel heel lastig. Wat heb jij er als ervaren speler van opgestoken van zo'n seizoen? Ja, wat heb ik ervan opgestoken? Ga je dingen eerder signaleren? Kijk je nu anders naar trainingen? Trek je misschien eerder aan de bel als je bepaalde dingen ziet verslappen, versuffen, anders ziet worden? Nou, dat is wel. Je probeert het sowieso altijd te voorkomen, maar dat is wel het laatste dingetje wat je zegt. Is wel, als je ziet er komt een beetje verslapping in de groep, of daar is nu natuurlijk geen sprake van in het begin van het seizoen. Maar dat probeer je wel te signaleren en daarop in te spelen uiteraard. En dat is altijd zo. En we hebben redelijk wat oudere jongens die daarvoor moeten waken. En dat is dit seizoen aan ons de taak. Hoe groot was die persoonlijke knauw voor jou toen je gewisseld werd begin januari? Dat was wel een tikkie. Ik bedoel. Ik weet dat ik het niet goed had gespeeld, maar goed, er komt toch een nieuwe trainer. Trainingskamp geweest, de oefenwedstrijd tegen Hofheim, geloof ik. Speelde ik lekker, zat ik er lekker in voor mijn gevoel. Dus ik had het niet verwacht daarvoor, omdat ik die wedstrijd had gespeeld en goed gesprek gehad met de trainer. En dan kwam het toch wel als een tikje aan dat ik dan niet gelijk vanaf de eerste wedstrijd wel gewisseld werd en dat ik niet nog onder hem ook een kans zou krijgen. Tuurlijk heb ik het ook niet goed gedaan, maar wat ik zeg, op trainingskamp ging het lekker. Ik dacht van RKC, gaan we kijken, een nieuw begin. En dan, dan roept hij erbij dat je ernaast staat. Dan is dat uiteraard een tikkie, maar dan ga je ook wel gewoon door. Had je dat ook even nodig? Ik zeg altijd van niet, maar misschien onbewust is dat wel zo. Daarna ben ik wel toch weer redelijk in de basis gekomen. Als linkshalf? Als linkshalf, andere positie. En dat heeft hij ook van het begin af gezegd wel. Van ik zie je niet alleen als linksback, maar misschien wil ik je een positie als linkshalf of zelfs linksbuiten gebruiken. Nou, dat vond ik prima, want ik zat er op dat moment heel erg in van
Maakt niet uit wat er gebeurt, als er maar iets gebeurt waardoor we punten gaan pakken. En zo zaten er heel veel jongens eigenlijk in. En dan moeten de persoonlijke teleurstellingen moeten gewoon aan de kant op dat moment. En dat besef kwam bij mij vrij snel en bij andere jongens die dat hebben meegemaakt ook wel, denk ik. Alleen ja, dan zie je dat het nog steeds niet echt goed gaat en ja, dan knaagt het ook aan je. Dan kom je hier weer aan de start van een nieuw seizoen. Klop je dan bij Rankovic op de deur en zeg je hallo, ik ben weer linksback vanaf dit seizoen? Nee. Hoe gaat het dan? Nou ja, gewoon. Ik denk dat hij de jongens binnen de selectie allemaal goed kent natuurlijk. Omdat hij bekend is met de Eredivisie en de jongens. Dus wat dat betreft heb ik daar niet over gesproken of iets. En gewoon, ik sta nu weer voornamelijk nu als verdediger. Dat zie je op de training ook terug, hè? Dat je als linksback weer staat. Ja. Dat wil je ook zelf dit aankomend seizoen. Het is niet zo dat je iets... Nou ja, je wist natuurlijk wat het was om linkshalf te zijn. Dat was je bij Volendam en bij RKC ook. Maar het is niet zo dat je zegt van, hey, wacht even, er gaan nieuwe deuren open, daar wil ik weer heen. Nee, het is niet dat ik daar per se, maar als hij ideeën zou hebben, dan zou ik daarvoor openstaan. Maar ik zie me nog steeds wel als een linksback die het beter moet gaan doen dan vorig jaar. Hoe is het, een nieuwe trainer en zijn nieuwe staf? Ja, zonder natuurlijk altijd staf tekort te doen die hiervoor was. En ben ik wel positief over de nieuwe staf, vooral... Ik merk heel erg dat hij heel veel met de bal doet op dit moment. We zijn natuurlijk anderhalve week bezig, maar ik vind het heel fijn als we een warming-up vormen doen met de bal en een passentrap vormen. Dat vind ik gewoon, als ik dan denk aan de afgelopen anderhalve week, is dat wel heel positief voor mij. En ik moet zeggen, hij zit er vrij kort op. Dat doet elke trainer misschien wel in de voorbereiding ook. Dus wat dat betreft is het ook te kort weer om een duidelijk beeld te schetsen over hem. Kort en direct hoor ik van mensen. Ja, nou ja, dat kan ik wel... Kan ik wel beamen. Is dat prettig? Ja, ik zeg op dit moment vind ik het prettig. Maar goed, wat ik zeg, ik anderhalve week verder. En wat ik zeg, je merkt wel heel erg duidelijk zijn idee, hoe hij het wil. Dat merk je nu al in de anderhalve week. En dat zeg ik ook in die pasentrap vormen. Zit een idee achter. En ik zeg, tot nu toe bevalt dat de groep goed. 6 nieuwe mensen zijn er natuurlijk heel veel vertrokken. Ja. Maar het hart van de ploeg is toch bijeen. In hoeverre ben jij onzeker geworden na afgelopen jaar om bijvoorbeeld te zeggen, wij gaan nu top rechter rijtje of begin linker rijtje spelen? Ja, wij zijn niet in de positie om zulke uitspraken te doen nu, sowieso. Sowieso is het nu, het is altijd al afwachten hoe de clubs ervoor staan, maar dat is nu keer 2 denk ik. Omdat je van heel veel clubs weet je niet hoe de middelen, de financiën, dat is allemaal afwachten. Ook bij ADO is natuurlijk niet Osanne allemaal. Dus wat dat betreft, we hebben nog 7 weken voorbereiding, er zal nog een hoop gebeuren. Dus ja, daar valt nu heel weinig zinnigs over te zeggen, denk ik. Je ziet in het speelschema wel dat RKC en Fortuna allebei na de winterstop 2 keer komen. Ja. Zegt dat iets? Nee. Lekker of niet? Nou ja, ik weet niet, ik moet eerlijk zeggen, ik heb alleen verdiept in de eerste 3 wedstrijden. Die zitten nu in mijn hoofd en de rest heb ik nog niet echt heel goed naar gekeken, moet ik eerlijk zeggen. Maar ze komen dus na de winterstop? Ja, nou ja, dat... Dat waren op basis van vorig seizoen de omliggende ploegen natuurlijk. Ja, dat valt, wat ik zeg, dat valt wederom, vind ik, weinig zin als over te zeggen op dit moment. Even naar jou persoonlijk. Je hoort nu echt bij het meubilair. Ja, als je zo lang bij een club zit, dan gaat het ook. Moet je toch ook nieuwe prikkels zoeken, denk ik. Hoe is dat voor jou dan? Ja, maar ik moet eerlijk zeggen, als ik kijk naar de afgelopen, of tenminste mijn jaren hier, dan heb ik die prikkels vind ik wel in... Ja, in de vorm van nieuwe trainers, nieuwe mensen, nieuwe spelers. Maar dat is altijd randvoorwaardelijk. Ja, dat is nooit ook wel zo. Nooit vanuit jezelf. Nee, dat is ook wel zo. Maar ik bedoel, ik hecht heel veel waarde aan de dingen die ik heb, zeg maar. Die koester ik wel. En ik heb het hier altijd naar mijn zin gehad. En tuurlijk, als er iets anders mocht komen, wat interessant is, dan sta ik daarvoor open. Maar op dit moment, er zijn natuurlijk wel wat dingen gebeurd de afgelopen jaren. De stapjes die ik had kunnen maken. Maar uiteindelijk was het voor mij niet... voor mijn gevoel niet de juiste de keuze en daarom ben ik nog niet zo lang hier. Dus ja, je zit voorlopig nog. Vertrouwen aanvoelt? Ja, maar die mensen zeggen ja, misschien is het allemaal makkelijk vertrouwd en zo. Maar ja, wat ik zeg, als ik me goed voel, dan voel ik me goed en dan ga ik niet zomaar een stap maken om een stap te maken, terwijl die ook anders kan uitpakken. Tuurlijk, wat ik zeg, als er een mooie andere uitdaging komt, dan sta ik daarvoor open. Maar hoe kijk je dan naar je maatje Vita Wormgoor? Ja, dat vind ik mooi. Dat is natuurlijk. Is dat denk... een jaloerse blik? Nee, of een trotse blik? Dat je jaloers dat heeft doet? Altijd een negatieve klank, vind ik. Ik vind het heel mooi voor hem, want ik weet dat hij bijvoorbeeld altijd in Amerika een keer wilde spelen. En dat, ik heb er ook over nagedacht. Maar ik zeg dat moet wel komen en dat moet wel. Dat moet wel komen en het goede gevoel zijn, het juiste moment. En bij mij is dat niet gekomen. En
nogmaals wat ik zeg, ik heb natuurlijk wel mogelijkheden gehad tot andere dingen, maar dat was niet de juiste stap voor mij. Een van de nieuwe spelers is een linksback. Ja. Er zijn seizoenen geweest dat ADO er eigenlijk maar één had, dat was jij. Wat doet dat nu met je? Is dat een positieve, lekkere prikkel? Of zeg je van ja, dat hebben we nodig. Ja, zo eerlijk moet je zijn. Ik bedoel, moet je zijn, maar je moet het ook durven uitspreken. Wat dat het nou, lekker is? Dat het goed is dat het er is. Ja, natuurlijk is het goed. Ik bedoel, je moet sowieso inderdaad elke positie dubbel bezet hebben. En vorig jaar hadden we dat misschien meer in de vorm van halve linksback. Of in de tijd met Willy, met Kanon, dat hij ook linksback kon. Maar, en dat meerdere spelers van dat, maar niet echte linksback. En Boy ja, is een goede linksback ook. Dus dat is prettig om erbij te hebben. En natuurlijk is dat concurrentie, maar ja, dat is misschien ook goed voor mij. Doe je dan twee stapjes harder? Hoe moet ik dat zien? Nee, ik zeg altijd dat moet niet zo uitmaken. Maar ja, misschien is dat onbewust wel dat je denkt van oké, ik heb een concurrent, ik moet een stapje harder doen. Maar dat is niet zoals ik het voel.